De VVD had geen zit meer in de gemeenteraad van Noord-Oost-Friesland. Oud-fractievoorzitter Digna Verwerda stapt oer naar liberaal Noord-Oost-Friesland en neemt haar zit mee. Ik ben al een geruime tijd niet echt heel erg blij met hoe het met de VVD gaat. Landelijk is eigenlijk het grootste deel. En ik heb er wat last van dat wij natuurlijk steeds zeggen, ja, wij zijn VVD, Noord-Oost-Friesland. Met andere woorden, we scheiden ons een beetje af van de landelijke VVD. Maar ja, dat is natuurlijk niet goed. Voor het partijbestuur van de VVD in Noord-Oost-Friesland kwam de oerstap uit het neert. Natuurlijk was dat even schrikken, want daar hadden we niet op gerekend. Er is ook helemaal geen conflict geweest. Ze heeft nooit aangegeven dat er iets was wat er bij haar speelde. Ja, dus van ons kwam het wel een beetje onverwacht. Ik denk dat het persoonlijke omstandigheden zijn en persoonlijke redenen zijn dat ze bij de partij is weggestapt. Maar je zei dat er geen conflicten waren. Nee, dat is niet zo, maar dat vermoeden hebben wij. We kunnen ons niet aan die indruk onttrekken. Is het net zetelroof? Ja, eigenlijk wel. Hè? Maar aan de andere kant, het is wel mijn zetel. Hè? En dat is natuurlijk wel dubbel. Hè? Het VVD-bestuur vond dat natuurlijk ook. Niet iedereen, maar een aantal. En dat snap ik. Vind je dit zetelroof? Ja, feitelijk wel. We vinden dat jammer. Want mensen die op de VVD stemmen, die stemmen op de VVD en op degene die VVD vertegenwoordigt. In dit geval mevrouw Verwerda. En dat vinden we jammer dat zij die zetel meeneemt. Want die hoort eigenlijk bij de VVD, vinden wij.